Het Bobbeslagcafé is mooi winterreces, dus voor u is een mooie gelegenheid waarom te zijn op het jaar 2010. Want in het café hier een week filmpjes met verschillende thema's. En dat begon in 2010 vanzelfs met de Olympische Spelen. Want in reetrieden ben we goed als Friezen en Nederlanders, maar met orensporten wil het nog net echt slagje. Maar hebben we in de toekomst snowboarders of Sjoukje Dijkstra's of biatleten? Onze redactie ging op een paard en zocht het uit. En bezochten zelfs ik nog wat te dwaan. Maar of dat nou zo'n succes weer? Ja, de onbedwingbare berg van de Green Stier. Oh, wat een hichte net. Nou, ik moet eerst maar eens les hebben ook. Ski- en snowboardcentrum in Ljouwert. Hier moet ik eerst maar eens even een peruke strop brengen. En dat doe ik together met Wietse Dijkstra, het Frieske snowboardtalent. Ja, dat zullen al wel, maar dit is klein. Ja, dat kan echt net. Nou, wat is er mis mooi? Nou ja, ten eerste, het is een training. En ten tweede, de kerst beter is en we challenge te als het zulke klein ondust. Nou, dit ziet er beter uit. Maar door dat gekke ding maar aan, dan krijg je deze van mij. Dat is wat veiliger. Maar hoe ligt het eigenlijk met het Nederlandse snowboarden? Want ja, we hebben Nicole in Sauerbrei, maar ja, daarachter... Het is heel simpel. Wie had je in bergen? Geen echte snier. Dus de optimale training was toch echt naar de snier daar. En wie kun je hier een prot en nijbootsen, maar ja, de echte snier, ja, dat is net nijtemeids. Maar om te trainen voor een beginner zou ik, moet het wel wezen? Dan kunnen we die een heel een krijgen, ja. Nou, ik ben benieuwd. Olympische Spelen wordt misschien nog een toer dit seizoen, maar wat het belangrijkste is, dat het feitelijk altijd de rug boven die snowboard blijft. Dat is het, maar mij wordt het niks 2018 Olympische Spelen. Ik denk dat het met waar is. Nou, ik probeer het. Op deze rakkers ken ik wel aardig uit de voeten. Maar ja, dat is rjochta, rjochtoon. En dat geldt voor de meeste Friezen. Dit kennen we wel. Maar kunstrieden, dat is een heel ander verhaal. De laatste Friesin die succesvol weer op Bigeliekse Olympische Spelen, weer Sjoukje Dijkstra. Maar dat dateert al van de jaren 60. Hoe kan dat nou, dat het er nooit meer van kaan is? Ik denk dat de belangrijkste reden is dat de meeste financiën naar de lange baan schaatsen gaat. En naar het short track momenteel, dat is natuurlijk ook erg interessant. Maar er is hoop, want dit ben Dette en Daniek. En wij werden in 2014 bij. Jazeker. Dit is helemaal door zijn noorden. Dette en Daniek. Help! Denk je hem dat je mij nog wat leren kennen? Nou, we kennen het natuurlijk proberen, maar je bent al wel wat oud. Sa. En sa. En dan... Wie beweegt, blijft soepel en verkleint de kans op vallen. Ga voor Oh! Daniek, wat is er nou zo leuk om kunstrieden? Nou, ik vind het gewoon lekker dat je, het is niet alleen gewoon schaatsen, maar je kan ook gewoon allemaal dingen doen. Zoals pirouettes draaien, springen en dat is heel anders dan gewoon rondjes schaatsen. Dat vind ik niks aan. En nog een keer? Ja.
Het is een sport die je vrij makkelijk, jij niet, maar anderen vrij makkelijk aanleren. Dus het is voor een heleboel kinderen ook, geeft ook heel veel zelfvertrouwen. Nou ja. Lukt het net? Nog even en dan barst het geweld weer los. De Olympische Winterspelen in Vancouver. En dan willen we maar eens aan waar hoe speelt met allerhande sporten werden we misschien wel het iets van jet hebben. En vooral sporten werd wij heel net goed in binnen. En mijn doel is het om Joert ervoor te zorgen dat we in 2018 een deelnemer uit Friesland die het mij doet aan het biathlon. Dit is Sandrijn Kerrington. En Sandrijn, dat is de enige in Friesland die het fanatiek dwanden is met het biathlon. Hoe kan het eens dat er maar één is die dwanden is met biathlon? Nou ja, Nederland, wintersportland, niet echt. Maar is het ook een beetje eenzaam, helemaal alleenig, altijd maar in eentje, maar wat langlopen en wat Ja, zitten? dat is heel vervelend. Altijd maar alles alleen doen, alleen trainen, geen trainer. Het is heel zwaar. Ja, zou het dan een keer leuk wezen als ik maar die mooi hier? Dat zou geweldig zijn. Ja, dus één arm voor en de andere been. Dus tegenovergestelde arm en been. Zo dus. Oh! Zo. Zo, ben je er klaar voor, Arjen? Ja, nou ja, echt moeilijk is het net. Toch? Nee. Dus dit is een luchtgeweer. Ja, dat klopt. En is het nou echt gevaarlijk? Nou, een beetje wel hoor. Ja, Een beetje wel gevaarlijk. Ja. En waar zitten we nou haast op? op 10 meter. Oké, maar Op- wat is op het doel? doelen. Die staan daar. Dat daar, wat daar Ja, zit, dat op die klopt. Ja. lantaarnpaal. Ja. Ga maar liggen. Oké. Dat is al een heel gedocht van zelfs om een beetje fatsoenlijk lezen te gaan. Ja, dat is lastig. Goed zo. Maar het gaat me. Ja, ja, ja. Mooi zo. Je moet goed letten op je ademhaling. Ja? Je moet tussen die ademhalingen inschieten. Het helpt net. Ik zal wel even laten zien hoe het echt moet. Dit is hier net goed genoeg. Nee. Meesken, onthoren 2014. Sandrijn. Eremetaal. Podium. Toch? De Frieske derby die hebben al jaren net meer aan. De laatste dateert van 30 april 2000. Toen stieren de ploegen in elkaar in het Cambuurstadion. Maar Cambuur degradeerde en slag er daarna net in waarom te komen in de eredivisie. Dus tochten wij roepen weer in het leven. De Frieske derby. Maar dan op een heel hoog vlak. Maar spultjes, liek als mens erger je niet, tafeltennis, maar ik latje trap. Nou, ik hier zei ze, de Frieske Twastriet is lieke fanatiek op dat vlak als in het veld. Anor, dit voelt ook echt als het hol van de leeuw, denk ik. Ja, een beetje wel. Maar ja, ik ben hier niet zo vaak geweest. Maar ja, zij spelen thuis nu. En ja, maar ja, nu gaan we iets met voetbal doen. Dus ja, daar hebben wij wel voordeel, denk ik. Hoe goed ben jij eigenlijk in latje trappen? Ik zit er niet op, maar ja, ik vertrouw gewoon op traptechniek en dan moet het wel goed komen, denk ik. Van de 10 ballen, wat denk je? Minimum voor de helft dan. Heren, zijn we zover. We hebben een bosje en het leidt alle singel. We hebben een oudje. Kom on, Ja, schijt! Bij ons alle singel. Kom dan in ons bosje, gerust allemaal. Ik ben als eerst begonnen, dus het is altijd afwachten wat hij nu gaat brengen. En ik had gezegd de helft en is er 1 te weinig, denk ik. 4 is te doen? 4 is zeker te doen, ja. Ja, als je ziet de omstandigheden en het publiek. Ja, moet kunnen, moet kunnen.
Come on! Kom maar, Groot! Hier gaat het om, hè? Deze gaat het om. Hij doet het! Hij doet het! Hij doet het! Als Heerenveener is het natuurlijk het mooiste wat er is om van Cambuur te winnen. En, ja, en dat ook in het Cambuurstadion. Dus ik ga dik tevreden naar huis. Komt hard aan in Kamp Huijmans. Ja, het komt hard aan, ja. Klopt. Punt van deze week gaat naar Sportclub Heerenveen. Oei, oei, oei. Oei, oei, oei. Hier gaat één gooit iedere keer. Eén, hè, moet ik gooien. Mensen erg je niet. Hoe zit dat in Zweden en in België? Ja, het is een grote spelletje natuurlijk. Oh ja? Nee. Wat weet jij van mensen erg je niet? Nou, dat je je flink kan ergeren. Ken je het wel in Zweden? Ja, via mijn knuf noemen we dat in Zweden. Ik verwacht eigenlijk wel dat het vandaag inpakken en wegwezen wordt. Ja. Ik weet dat wij zijn een beetje beter in dit spel dan Cambuur. Het wordt vrij warm, ik denk dat het zweten wordt. Ja, ik heb een goede hand en ik ken je ook, die opereert. Lekker, zegt die één. Wat is man. Nee! Ja! Nee! Goed Arle! Nog een keer 6. Ja! Die moest weg! Top voor hem zeg. Moet hè, je staat daar hè. Nou. Doei. Heb je gezien hier? God. Jammer Kenny. Help toch even met de andere hand gooien. Wat een leuk spel dit. Ja! Arle! 5. Eentje binnen. Opluchting, ja zeker. De eerste is binnen. Nou! Allee hè. Allee. Aan mij. Lekker box. Ja, box. Kom aan box. Sorry box. Ja, lekker box. 1, 2, 3, 4. Die is binnen. Er heeft eentje binnen. Juist. Lekker zeg. Ja, die bent. Maar nog. Zo. Dat was 5-2. Het is nu 6-5 achter hè? Ja. Is het zo? Ja. Zo. Ai. 5 Kenny en 5. Yep. Hoppa. Je reactie? Ja, dat is mooi hè. Zal dan niet met 2 keer 5 binnen zijn, dan wel? 2. Ja! Onverdiend. Je pakt hem. Ja, makkelijk. Verdorie. Robert, hoe moet je dit verkopen aan je teamgenoten? Zo lang mogelijk stilhouden. Ja, eigenlijk Ja, wat? dit moet wel Wielste team van Cambuur, vooral in deze finale, nog alle tijd neemt om oude bekenden te groetjen, staan Michel Breuer en Michael Dingsdag bij de voetbaltafel zichtbaar irriteerd te wachten op de equipe uit Ljouwert. Maar Reza en Maatje lieten haar net opjaaien en lezen nog maar eens uit wat haar strategie wezen zal. We spelen gewoon ons eigen spelletje. Nee, klopt. We hebben besloten om de opbouw van achteruit goed te verzorgen en dan overtal creëren op middenveld en van daaruit de spitsen zoeken. Driehoekjes maken, ja. Daar gaat het om vandaag. Driehoekjes maken. Ja. Kijk mannen, heel veel succes. Ja. Je zoenen misschien zezen kennen, ach, het is maar een spultje, maar dat is het zeker net. De belangen bin grut. Het is de grutte finale. En dus ben ze bij Heerenveen echt not amused dat Reza en Maatje salet binnen. Ze zijn al ten eerste te laat, dus laten we maar meteen beginnen. Niet zo doen gelijk. Je wil gelijk beginnen? Ja, tuurlijk. We zijn hier op tijd. De Champions League begint altijd op tijd, maar deze mannen hebben nog geoefend of nog gegeten onderweg, ik weet het niet. Nou, wat Michael zegt, ja, dat klopt natuurlijk. Ja, 2:30 is 2:30 en dan kan je niet 2:15 je een beetje binnenkomen wandelen en dan denken dat je nog kan inspelen en alles. Dan bepalen wij verder het verloop, dus we gaan gewoon beginnen. Kom aan boys! We gaan los en in de eerste set komt het duo Breuer-Dingsdag. Hoppa, zo gaat het snel jongens. Vrij vlug op een trein, 0 vastsprong. En hij komt beziek het Reza zijn Maatje op te peppen. De echte scherpte ontbreekt er nog bij Maatje. En zij eindigt die eerste set in het 10-4 overwinning van Heerenveen. 10-5, ja. Ja, nou, we waren ook sterker, dus het was ook terecht, denk ik. Waar lag het verschil? Ja, voorin bij ons, maar werd het verschil gemaakt. Dat stond jij toch? Ja, klopt.
Nog niks aan de hand. Nee, alles kan gebeuren. En kijk nog even naar die beker, hè? Ah, dat komt goed. Die gaat mee naar Leeuwarden. Tik hem anders even aan. Oké. In de tweede set is het oorsom. Nou binnen de zwargelijke blikken aan de kant van Heerenveen. En is er een riante vastsprong van Cambuur. Cambuur wint uiteindelijk die tweede set met 10-6 en zit weer in de wedstrijd. Ja, ja! Back in business, kom maar jongens. Even. Reza, 10-6, back in business. Back in business. Het gaat er nu om. Roppen vooronder. Dus het wordt belangrijk. En we hebben onze vorm terug. Dus het wordt spannend. Er komt dus een beslissende tweede set. Maar dan begint ook weer het gesteggel. Want nevens Cambuur is de ene kant van de tafel beter als de andere kant. En is Heerenveen in het vaardeal. Scheids, even. Ja, dat vind ik wel. We willen wel dat er getost wordt voor de derde keer. Omdat omstandigheden aan die kant zijn wel beter dan hier. Die zijn wel gunstiger, jongen. Wat is dat nou weer? Jongens, dat is wel Dat heb ik gunstig. nog nooit meegemaakt. Ik heb Dit. nog nooit zo snel zien staan achter. Maar die bruinen Je zijn kan leuk. toch niet dat je na de tweede helft zegt van nou, we tossen in de rust nog een keer. Als het nu gaat... We besluiten uiteindelijk om de 4 doelpunten te wisselen. Elke niet gaat akkoord en dan kunnen we eindelijk weer los. Dat is nog 1 team, boys. Kom maar. Kom, scherp beginnen. La Grinta. En Heerenveen is bot tergen, troch al het oponthoud. En via Breuer zit het al gauw 1-0. Dat is 1. Komt via de paal, hoor. Lag het aan de wind of weer niet? En Heerenveen gaat terug 2-0, 3-0, 4-0. In deze beslissende derde set shot Cambuur een haast hopeloze efterstand aan van 4-0. Deze spelers zijn lui, joh. Die kunnen helemaal niks van. Nu gaan we het laten zien. Deze kant. Moet nog 10 keer scoren. Ja, kom maar goed. We hebben het vaker gedaan. Cambuur zet ongeveer een Inel-race. En vooral Nassir Masi krijgt het geweldig op zijn heupen. En rost de ier naar de oor achter dinsdag. Hoppa! Had je niet gezien, hè? Ik knipper die ogen naar zat. Cambuur komt voorom, ont 5 treien. Maar dan rint de equipe Breuer dinsdag toch stadig gewoon weer uit. En de beslissende 10 fjouwer wordt makken door Michel Breuer. Lekker, deze kan er gewoon bij. Ja, vind Ja, die niet. Ik baal wel, ik ga hier niet lekker van slapen. Heerenveen wint net alleen in tafelvoetbal, ze winnen ook het eindklassement. En zo pakt de ploeg aan het eind van dit seizoen toch nog een grote prijs. Heerenveen wint dus deze Frieske derby. Om Cambuur nou de taak te promoveren dit seizoen voor weer een echte Frieske twastrijd in de eredivisie. En dat brengt dus ik bij de laatste filmpjes van dit jaar. Want die wien meer jochten op de actualiteit. Zo zeggen we hoe het nou komt met het nieuwe stadion van Cambuur. En we wienen op Harkema om te hifken hoe het daar tocht wordt door Henk de Jong en zijn oerstap naar de Louterclub. En we wienen in Greens om te zien hoe het daar tocht wordt door Ron Jans naar zijn oerstap naar aartsrivaal Heerenveen. Martini Tour, de grote markt, oftewel Hetje Greens. Benijd hoe ze hier nou zien Ron Jans onderzoeken. Had ze hem zijn oerstap naar Friesland al verjoen? Ja, die ken ik wel, ja. Ja, Heerenveen, hè, helaas. Ron Jans. Dat is toch een voetbalfiguur? Dit is van deze Groningen toch? Mist u hem al een beetje? Jawel, maar we hebben heel af en toe nog wel eens contact hoor. Je moet die bordje weghalen. Wat dan? Hij heeft Groningen verraden, weg met hem. Verraden? Ja, verraden. Wie gaat nou naar Heerenveen? Kom op, weg. Die meneer die is overlopen ja, naar Fries gewoon. Friesland en Groningen zijn bijna hetzelfde. Al een beetje in het noorden, ja, dus waarom niet? Ik kan niet, Groningen, Friesland, mag ik dat wel zeggen? Ik vind dat hij groot gelijk heeft, moet hij gewoon zelf weten. Qua prestaties mis je hem eigenlijk niet, hè? Ja, we hebben op dit moment dat we dit opnemen wat puntjes meer. Maar goed, dat kan heel snel veranderen. We zijn nog maar net van start gegaan. Ja, nou ja, en 17 oktober, dan zullen we het zien hier in Groningen. Dat bordje moet toch weg, in de fik? Je kan het hem niet vergeven? Tuurlijk niet. Hij zal daar wel meer verdienen. Zou dat het zijn? Dat denk ik. Nou, prima. Geen probleem mee hoor. Maar mij niet verluiden, ik ben Twente-fan, dus... Dat is onze aartsvijand, weg met hem. Echt. En geen woord goed voor hem. Ik zie hem liever niet namelijk. Zie je hem liever niet? Nee. Hoezo niet? Dat is van Heerenveen. We hebben nu ook een goede trainer toch? We staan bovenaan zo'n beetje. De nieuwe doet het ook goed, ja. Ja, zeker. Dat is een Fries. Ook nog eens een keer. Dat is gewoon een beetje ruilen hè, met elkaar. Hè. Groningers en Friesen. Je kunt het al beter met elkaar opzien dan je dacht. Hè. Ga zo door, Ron. En we zouden het wel, je mag heel succesvol zijn, maar toch wel aardig vinden als je toch 1 of 2 plaatsjes uiteindelijk onder Groningen zult gaan eindigen. Maar uiteraard voor de rest alle succes en de groet aan je lieve vrouw. Hier op het sfeervolle terrein van het WTC Expo moet het naar je stadion komen van Cambuur. Maar het zit vanzelfs maar net op. Dus ben wij benijd hoe zit het nou correct en geven we Joet op ziek naar alle belutsenen. De heer Florijn, is hij aanwezig? Nee, die is niet aanwezig. Nee? Hij is er al een uur of 3 weer. Dat moet hier eigenlijk niet weg. Kijk. Want dat hoort bij Leeuwarden en dat hoort hier. Meneer Slijver,
Is die aanwezig? Nee, de sluiter is onderweg. Kom niet meer terug. Alle clubs die een stadion in de wijk hebben, dat is eigenlijk het mooiste wat er is. We zijn op zoek naar Dirk Hoekstra of Klaas Bewalda. Ze weten ervan of niet? Nee, ze weten er net van. Ik heb hier mensen van Omroep Friesland bij de balie staan. Nee, dat mag net opnemen, want... Hoe zijn het? Nee, het is momenteel veel te prematuur. Kan iemand hier weg? Die weg? Ja. En wij hebben geen zeggenschap over de terrein daar. De terrein ben van de gemeente Ljout. Ja. Hoe komt het nou maar dat Cambuurstadion? Jou daar nou eens een keer aan duidelijk iets hoor. Nou ja, wat ons betreft komt het er gewoon. Je moet er wel blijven, maar ik noem ze gaan niet weg, want ze gaan failliet. De grondexploitaties klaar en het is nu aan Leiden en Cambuur om hem in te koppen. Dus het leidt heel dan hebben we nog jums is hier. Klopt. Maar dat nieuwe stadion, van 2003 zit het er? Nee. 14? Ik net. 15? Daar is jou ook verder geen antwoord op. Oh. 2003 zit het stadion er dan? Nou ja, het zou technisch gezien kunnen. Dan moeten ze wel de financiering zelf rond zien te krijgen. Wat doet de gemeente daar aan, die financiering? Niets. Hoekstra, kan je eens meer vertellen over de bouw van het nieuwe stadion? Ja. Nou, dan bouwen we daar maar even op wachten. Ja, nou ja, dan mag je daar inderdaad op wachten. Ja. Ik zal vreden als er even komen wel. Hij is in het kantoor. We wachten even. Ja, oké. Dank u wel. Als je het hier kan verbouwen, dan dat zou wel het mooiste zijn. Dat hij geen commentaar erop jou voor. Dus, nog even wat oors aan, hoe komt het nou met Pama? Nou, ik dacht poer best. Hij is maar verkozen naar Amerika geweest en hij is weer waarom. Hoe is de relatie tussen de rievencommissarissen en Pama? Die is prima. Ja, je had er wel een beetje zo'n lachje bij waarvan ik denk... Nee, helemaal net. Waarom zouden wij problemen met Pama hebben? En Alex Pama, ken je die ook? Wie? Alex Pama. Nee. Dat is de directeur. Is dat de directeur? Ja. Nooit gehoord. Nee, die heb ik dan niet kennis met maakt. Ik woon niet pas weer 8 jaar. Tjustere wolken boven Sportpark de Bosk. Want trainer Henk de Jong zal Harkema zijn boys per 1 januari verlitten. Elsnien liet het hem die stap naar Cambuur echt wat te gunnen. Maar hoe denken die woordpieken op Harkema er nou echt door? Aan de hand van 3 stellingen peilen wij de stemming. Stelling 1. Harkema zijn boys die Henk de Jong nooit gaan laten mochten. Nou, ik vind het niet zo lullig. Ja, weet ik dat, want ik ga even staf voetballen. Ik vind hier het seizoen wel even naar mij kent. Hij had tekenen voor zou leren en ik vind die maar eruit meidje. Ik vind die mooi met de kongenshaar betalen. Dat is zijn streven en dat is mijn spel dus ik zo. Oh, en ze krijgen ze voor net weg. Het is voor hem wel een kans natuurlijk, hè, betalen voetballen. En dan mag vanzelfs ik even zien wat voorzitter Pieter Spinder van de boys ervan zei. Welkom, kom verder. Ging je hem net keren kent? Ging je hem net nog wat steviger erin zetten, Martin? Ja, dat is makkelijk zijn natuurlijk, maar ja, die is een contract steken, dus die had er toch nog aardig wat uithellen. Je mag vast even een beste poeder vol centen bij Cambuur wel held, denk ik. Nee, we hebben geen centen maar van Cambuur. Wie kreeg nog wedstrijd in Cambuur? Ja, maar goed, Spinder, even onder de camera even uit. Natuurlijk ben we er net minder van. Henk is mooi Brozenburg. Stelling 2. Mooi figuur die Henk de Jong, maar hij liet de boys wel mooi vallen. Nee, maar net te brengen. Zo mooi is het. Nou, een beetje wel, ja. Henk liet nou gauw in je vallen. Je kunt beter krijgen, dan ga je daarheen. Dan kan je wel hem hard met zijn borst steken, maar die keert wel bij nee in. Als we een contract tekenen hadden, maar er eens net uit naaien. Als je er beter van wordt, ik denk dat iedereen het dan doet. Nee, zo mag je net bezien, vind ik net. Ja, Henk weet het altijd mooi te zeggen, hè. Want, Henk zei dan, ik wil geen spullen maken met zijn boys net. Ik wil Harkema met zijn boys net steken, maar ik wil in januari wel, maar dat kan u dan natuurlijk. Dat is een mooie spreker die Henk heeft dan. Even onder de ruis en de camera even uit. Hij liet je mooi niet steken net. Ja, maar ja, dat ben van die draksters, hè. Stelling 3. Cambuur gaat maar Henk de Jong naar de Eredivisie. Nee, hou Cambuur net. Van je leven lang nooit. Ik zou het allemaal gebeuren, ja. Dat is ook voor nog net met dit aftal. Of loop ik net? Ik hoop het. Dat zou heel mooi worden. Henk brengt ze dit hier nog naar de Eredivisie met iedereen al. Dan had er goede spelers omheen. En dan weet je precies wat er gaat. En dan brengt de Cambuur naar de Eredivisie daar. Nou maar even de radio. En we hebben een vol. Oh, dat trekt de wijsgeer wel dit. Die kan ik wel eens. Goed, weg. Dit waren ze dan, de leukste filmpjes uit het jaar 2010 in het Boppenslagcafé. En 2011 belooft ik weer een soort moois onreportages. Te beginnen na je week al, want dan ben we er weer live met uw Boppenslagcafé. Ik zou zeggen graag dan, maar hoe dan ik een heel noffelijke jonta wensen. Doeg!